Goedenavond, zaterdag 1 oktober en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. In Middelburg is vanmiddag op straat een man neergestoken. Het gebeurde rond 2:15 in de Rozenburglaan. Het slachtoffer is met meerdere verwondingen naar het ziekenhuis overgebracht. In de achtertuin van een woning, even verderop aan de Meanderlaan, werd een verdachte aangehouden. Hij is overgebracht naar het bureau. De politie heeft de zaak in onderzoek. Ja, daar zijn ze weg. Een zonovergoten 19e editie van de Kustmarathon vandaag met 1800 inschrijvingen. Bij de mannen een spannend slot en dit keer een nieuwe winnaar. Danny Huibrechtse uit Westkapelle kwam in de Langstraat van Zoutelande als eerste over de finish in 2:46:52. Ja, als je wint kan het niet veel beter gaan, toch? Nee, fantastisch. Ik dacht toen we van het strand afgingen, als je nog iets wil, dan moet het nu gebeuren. Dus wel wat risico genomen, maar gelijk hard weg te gaan. Lang leek het erop dat Luc Metselaar uit Utrecht de wedstrijd zou gaan winnen. Maar op de dijk bij Zoutelande werd hij ingehaald door Huibrechtse. En uiteindelijk kwam Metselaar dus als tweede over de finish. Bij de vrouwen was het een stuk minder spannend. Daar won de Duitse Jana Kappenberg met ruime voorsprong en finishte in 3:08:14. It was very hard. Am strand on the beach. Wow. It was very hard, but it was a wonderful race. Vandaag was de laatste van 2 informatiemomenten waarop inwoners van de Panoramabuurt in Vlissingen konden worden bijgepraat rond de plannen om hun buurt aardgasvrij te maken. Hoewel het tijdens de opnames rustig was, is de organisatie toch tevreden over de opkomst. Ja, we hebben best wel een aardige opkomst gehad, ja. En met welke vragen komen mensen hier naartoe? De mensen willen toch wel graag weten wat betekent dat voor mij, wat betekent het voor mijn woning, hoe moet dat straks dan allemaal? Op deze muur konden mensen een boodschap achterlaten over het project. Sommigen kunnen niet wachten en schrijven boodschappen als liever vandaag dan morgen. Anderen schrijven dat ze bang zijn dat ze straks meer moeten gaan betalen. En weer anderen hebben er helemaal geen vertrouwen in. Nee, mensen zijn denk ik best wel een beetje sceptisch en dat snap ik ook wel. We gaan werken met vernieuwde technieken. Mensen moeten daar misschien eventjes aan wennen. Dat is denk ik iets wat onderhevig is aan verandering en dat hoort er denk ik ook bij. Maar gelukkig zijn er ook veel positieve verhalen. De bewoners van de koophuizen moeten wel zelf beslissen of ze mee willen doen. Vlissingen hoopt de wijk in 2030 aardgasvrij te hebben. Weet u het nog, toen er in mei een spelfout werd gevonden op het bord van Ouwerkerk? Dit is het oude bord van Ouwerkerk. Dat staat er al een tijdje, maar als we naar de andere kant van de weg gaan, dan zien we het nieuwe bord. En dan zien we toch dat er iets mist. En die R blijkt dus een problematische letter, want waar Ouwerkerk er eentje te weinig had, heeft Achterkerken er eentje te veel gekregen. Iemand heeft toch een beetje moeten zitten slapen, denk ik, of zo. Ik weet het niet, maar iemand bij de gemeente Veren waarschijnlijk. Nou, ik vind het in ieder geval heel komisch, dus ik denk ik ga er een foto van maken. Want dit is echt uniek. Het zal binnenkort wel vervangen worden. Ik denk, nou, dan heb ik dat op de plaat vastgelegd. Meneer Achterkerken, wat vindt u ervan? Ja, een menselijke fout, meneer. Ik denk dat het is een leuk grapje. Een gimmick, zie ik het meer. Maar we lijden er niet onder in Achterkerken, denk ik. Ze gaan het wel vervangen. Is dat een goede zaak? Ja, ik denk dat het wel een goede zaak is. Je moet de naam wel laten zoals die is. De gemeente Veren is op de hoogte van de spelfout en gaat dit maandag oppakken. Wie Achterkerken dus wil bezoeken, kan dat maar beter dit weekend doen. Zeeuwse middelbare scholieren krijgen deze week verkeersonderwijs in Goes. Daarbij staat hun rol als passagier in de auto centraal. Het programma Grip Junior wil de jongeren laten ervaren wat afleiding in het verkeer kan doen. Want afleiden doe je sneller dan je denkt, vertellen deze scholieren van het Reinaert College. Ja, dat heb ik wel eens gedaan. Maar ja, dat is ook meer omdat mijn vader toen irritant tegen mij deed, dus toen gaf ik hem een tek terug. Dus ja. Maar daar werd hij wel door afgeleid, neem ik aan. Ja, maar hij begon met mij toen, dus hij was al afgeleid eigenlijk. Daar heb ik een keer gehad. Hebben we een auto-ongeluk gehad. Omdat ik gewoon aan het praten was met de bestuurder. En iemand op de achterbank schrok ergens van en toen tolden we weg. Want schrikreacties trek je aan dat stuur en dan ben je het kwijt. Als je soms ook ziet van die zat op zijn telefoon, slingerde van de weg in de berm en het was klaar. Ja, dan is het ook vrij logisch dat daar een boete op staat. De scholieren mochten ook zelf onder begeleiding achter het stuur plaatsnemen en een remproef uitvoeren. Stop! De lessen worden nog gegeven tot en met 13 oktober.
Nu sta ik hier in de tv-studio, maar vandaag, precies 25 jaar geleden, was dat Helge Prinsen met de allereerste tv-uitzending van Omroep Zeeland. Dames en heren, woensdag 1 oktober Omroep Zeeland Televisie met het nieuws. Met onder meer in deze uitzending plannen voor een nieuwe sloelijn, hardrijders op Walcheren op de foto en de kinderboekenweek. In al die jaren is er heel wat veranderd. We zijn eraan begonnen aan deze 18e Zeeuwse kustmarathon. Erg fijn, muis. Te fijn! Veel te fijn. Merkt het maar eens lekker, hè? Ik zie u volgende week weer. Dag. We hadden een mooie zaterdag met felle zonneschijn en stapelwolken en de regen van vannacht viel mee. Er waren wel plassen op het land en in de vroegte kwamen er ook enkele flinke buien over Walcheren en Zuid-Beveland. Maar de wind was belangrijk, dat werd windkracht 4 tot 5 en aan zee regelmatig windkracht 6 met vlagen tot in de windkracht 7. Vannacht is er minder wind met windkracht 3 tot 5 uit west tot zuidwest, maar de kans op enkele buitjes van zee neemt ook weer toe. Minimumtemperatuur van 10 graden in Oost-Zeeuws-Vlaanderen tot 13 aan zee. En morgenochtend is er in de kustzone nog kans op wat lichte regen. Verder zijn er vooral morgen op Schouwen zonnige perioden, maar een regenfront boven België geeft ook bij ons vrij veel hoge bewolking en in Zeeuws-Vlaanderen zou wat regen uit België kunnen komen. Na dit weekend is het rustig weer met vrij veel zon, maximaal rond 18 graden en woensdag rond de 20 graden, maar dan is er later op de dag kans op wat regen. Tot zover het nieuws. Blijf lekker hangen bij Omroep Zeeland als u meer wilt zien over de kustmarathon. Een fijne avond.